Niet alleen meer in Friesland, maar ook in Utrecht en Zuid-Holland wordt het polstokverspringen steeds meer beoefend. En sedert enige jaren wordt er nu ook gesprongen om het Nederlands kampioenschap. In Jaarsveld bij Lopik gebeurde ook dit jaar weer precies wat het publiek hoopte. De een na de ander maakte kennis met de plom. Niet iedereen bleek zo ingenomen met zijn val. Hoe het nou eigenlijk moet, laat de Friese krek Siebe Tjalma even zien. We hebben de opname zo vertraagd dat iedere beweging in de 11 meter lange polstok goed te volgen is. Pas als je tot helemaal bovenin klimt, kan je met een reuzenzwaai wel meer dan 17 meter van het vertrekpunt landen. Vroeger werd de polstok gebruikt voor het oversteken van sloten als men op zoek ging naar kievits of eendeieren. En uit deze activiteit is eerst in Friesland en later ook in Zuid-Holland de sport ontstaan die nu weer zo'n 50 deelnemers in Lopik bijeenbracht. Onder hen de man die met een sprong van 18,37 meter houder is van het Nederlands record, Aart de Wit. En hij behaalde de kampioenstitel met een sprong van 17,93 meter, waarmee hij zijn eigen record dicht benaderde. Evenals verleden jaar een overwinning voor een man uit het westen, want de Wit stamt uit het Utrechtse Benschop.